is maandag 18 november, de dag dat de nationale helpactie is voor de slachtoffers van de ramp op de Filipijnen. Het is ook de dag dat de bezuinigings op de regionale omroep maar 1 uur opscowen. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd is. Goeien en welkom bij Bient. We zullen het over de grootste kolentuin van de wereld, want die komt mogelijk in Ljouwert. En waar ik nog een reportage met Cor Rijenga, teamleader van de politie, over de zaak Vaatstra. Want het is Joert, precies een ierlien dat Jasper S. oppakt waard nadat hij mooi had aan een DNA-onderzoek. Ja, bij hem. Hij had de tussenstong. Nou, toen snapte ik al even wat hij bedoelde. Hij had de tussenstong. Hij had in de rijstong. Dus toen vertelde hij mij van ja, hij had wel mij die in. Een politieke rel op het Jereveen. We kregen de bestuurscrisis bij de plaatselijke voetbalclub achter de rug. Nou binnen de lokale politici die te hard rollen op Eerskje. Het partijbestuur van gemeentebelangen Jereveen is opstapt. Een wethouder zit zie ik dus. Een rietslid die het informatielek had is railleerd. En de burgemeester leidt onder vuur omdat hij ziet te snuffelen in mailverkeer. Aan tafel Sietse Faber, bestuurskundige, oud-journalist en oud-burgemeester. Kwart zijn Jobin in het soort bebieden. Wat een introductie, ja. Faber. Eerste vraag. Hoe zou je deze rel op het Jereveen nou eigenlijk typeren willen? Nou, heel kwart, een flaterfestival. Een flaterfestival? Ja. Er zijn zoveel fouten maken dat, de haast Elsenien, die heeft daar wel eventjes een misstap dienen, dus ja. En waar had nou de eerste misstap dienen? Nou, ik denk dat het begonnen is bij in de raadsvergadering van Tongens, die ging dan vooral aan de verkiezingen van Aron Waasdi. En daar werden een stel moties en amendementen aangenomen door de Rieën. Waarvan duidelijk weer dat het maar de vraag weer dat financieel koord, het juridisch koord. En ja, dan is het toch normaal dat een college van B&W zei, Rieën, pas op, dit kan net in der een negatief advies houdt. Over zulke moties en amendementen, nou, dat is naar mijn gevoel net bad. Wie van denk ik de burgemeester ik net aardig dat dat gebeurde. En vervolgens gaat eigen hartsuiker in de fout? Nou, de volgende dag komt dan de gemeentesecretaris en die zei, ho, jeus even, dit kan helemaal net wat er uitsprutsen is door de Rieën. En dat die even mooi waren lange dagen, want die verkiezingen kwamen erom. Die was de collegeleden, de 4 wethouders en de burgemeester, zei, zo kan dit net. Wij hebben oorlishand in het ambtelijk apparaat en dit rent op en on. De burgemeester die zei, ja jongens, je moet voor oorlissen. Maar het eerste wat wethouder Hartsuiker docht is op de knop drukken en dit terugspelen. Nou even steeds het zien partijgenoten. Nou moet je nou eens even voorstellen dat elk collegelid dat docht. Op dat moment weten 30, 40 mensen wat er nog in de boezem van het college is. Het is een serieus bestuurlijk probleem. Maar hij wil oorlissen, maar zijn achterban. Nou laat er dan eerst eens even oorlissen in het college hoe je hiermee omspringen moet. Want een Rie heeft dus uitspraken die het van blijkt dat dat net goed kan, net uitvierd worden kan. Dan moet je dan eerst als college met elkaar praten hoe je dat onder vark steken zullen. Nou, en dan is het normaal natuurlijk dat je met je achterban of er een partijbestuur ik nog bij komen, maar dat weet ik net. Maar in elk geval met een fractie daar sonderen hoe en wat. Nou ja, maar dat je dan als een reflex eigenlijk, want binnen 10 minuten wordt teruggemaild dat doggen, nou dat zit op een hele aparte bestuurscultuur. De meeste opvettingen bij zo'n wethouder, vind ik. We hebben even bij Hartsuiker van de Moon Delwest en we hebben even vragen van, hoe had het nou met hem gaat? Wel goed, maar bot aanslaan. Ik vind dat mijn goede naam is de knap gegooid en mijn integriteit is kon en dat heb ik het sfeer mij. Voor mij weer het een klap in mijn gezicht. Want ik begreep er in eerste instantie niks. Ik denk, wat is hier aan de hand? Het was helemaal geen rare en gevoelige informatie. Tegendeel. Ik heb niks verkeersdiend. In mijn eigen heb ik niks verkeersdiend. In mijn eigen van mijn bestuur heb ik niks verkeersdiend. Dit wie een normaal oel is, was normaal maar die fractie heeft. En soms moest de boel even stevig beetpakken en goed terugworstelen. Om mij een stevige rij in een college of in een rier te staan. En de standpunt van het college deel te zetten. Ik viel mezelf beschadigen. Daar wil ik eerst voor opkomen. Ik ben altijd in touw geweest, in spier geweest voor mensen. Nou wil ik deze week eens even om mezelf denken. Eens even zien hoe dat allemaal komt. En de grootste verliezer is Heerenveen. En dat doet me vreselijk zeer. Ja, aangehaald suiker zei je eigenlijk van, het is eigenlijk vrij gebroekelijk.
dat je informatie terugspelen naar de achterban? Nou, dan is die cultuur daar goed fout. Als dat normaal is, dat er lijkt een serieus bestuurlijk probleem. En het eerste wat je doet, want het eerste wat er doet, om dat terug te mailen naar in de fractieleden. Maar ik nog naar een partijbestuur daar, dan zeg ik, dat vind ik toch wel heel apart. Dat vind ik net normaal. Nee. En jou begrepen wel dat Wargemaster Tjeerd van der Zwan dit heer opneemt? Ja, natuurlijk. Natuurlijk, want dan kun je net meer besturen. Als je het Elsen niet aan de docht. Nou, ik neem de 3 collegepartijen zitten daar in het college. Als iedereen dat nou docht, nou, op dat moment zit je met 30 mensen. Nou, op dat, dan kun je toch als bestuur net meer goed functioneren. Dus dit is dit is net goed. Nee. En dan de argumentatie bijvoorbeeld, het rietslid dat dan lekt het naar de passen naar de Leeuwarden krant. Dirk Tuithof? Ja, die dan, ik zei dat lees ik in de krant. Van ja, nou kun je eens even zien hoe dat ambtelijk apparaat de zoon in de machine struit en die willen u dwars zitten. En dat is een hele aparte opvatting natuurlijk. He. Die mensen die nemen hun verantwoordelijkheid. Die zeggen, je hebt toch dingen die gewoon net kennen. Dit rent stomp. En dat dan de reactie van zijn rietslid is, maar ik vocht je voor de goede zaak. Ik lek dat naar de passen, omdat het ambtelijk apparaat dwars laat. Nou ja, het shirt zelfs wel op tamelijk nuivere verhoudingen die er dan binnen. Ja. Nou, lekker is vanzelfs van alle dagen. Hè. Hij heeft waarschijnlijk wel wat op een betere wijze dwangkind. Hè. Eerst gewoon maar naar je thuismail en dan van hoe is het, dan maar mede naar de kranten. Had je toch al lekker wollen. Maar ontzag je het lekken. Dan de rol van Wargemaster Tjeerd van der Zwan. Hè. Die komt dan in beeld. Hij het dus mailverkeer van rietsleden het controleert. Hij weer eigenlijk als een bijstutsen. Hè? Wat vind je van zijn rol? Nou ja, op de dag van de verkiezingen. Hè, en dat je dan het eerste wat je zegt, dat een lek is over een heel relevant bestuurlijk probleem eigenlijk. Op de voorpagina is dit van de kranten, maar duidelijk maar electorale bedoelingen natuurlijk. En dat zo'n burgemeester zei, ja, maar nou zullen we toch eens even orde op zaken stellen hoe dit hier zit. En dat die weten wel hoe de varken erin zit. Dat vind ik volstrekt normaal. Maar ik denk dat het wat al te vlug gegaan is. En dat reken ik, denk ik dan, ik wil wat de secretaris aan. Dat zij weten willen hoe dat in elkaar zit, dat vind ik volstrekt normaal. Maar dat ze dan zelf dat meer uit te zieken, want daar komt het op del. Dan zie je hier natuurlijk een extern bureau inschakelen. En dat zit ik in het protocol, dus dat hier zich weten kennen. Dus dat er een extern bureau en die hier dat dan die opdracht krijgen moeten. Hier je de oren wethouders in elk geval inlichten moeten. Dus dat is te snel west. Ja, te snel. Zullen we even zien naar een reactie van Wargemaster Tjeerd van der Zwan tijdens de persconferentie van Oude Vreed? Er was dus gereden twijfel over de ontkenning van wethouder Hartsuiker. 13 november, 's middags, heeft de gemeentesecretaris mij geadviseerd om een hele korte scan te laten doen naar de weg die zijn e-mail in de gemeentelijke computers heeft afgelegd. Om zo te kijken wie dat dan naar buiten zou hebben gebracht als het al op die manier te bekijken valt. Hij heeft mij daar toestemming voor gevraagd. En ik heb die toestemming gegeven. Ja, is Van der Zwan beskeerder, hè, trouwens Israël? Ja, dat denk ik wel. Er is een fout maken, hier is een flater maken. Maar dat hij aan de andere kant buitengewoon gemotiveerd weer om de weer op de tafel te krijgen, dat is prima dat er dat niet in het. Maar zullen er nog consequenties hebben van zijn positie dan? Nou, ik vind het heel verstandig dat de fractievoorzitter van de Partij van de Arbeid vreeg om een onafhankelijk onderzoek naar de gedragslijn van der Zwan. Dat vind ik heel goed. Dat van buitenkant moet maar eens even besjoend worden, want wie echt wel wat aan de hand. Het is wat een overreactie was, denk ik, van der Zwan. Dus hoe dit precies uitpakken zal, want hij moet dadelijk solliciteren dat er burgemeester wil van Jereveen naar je gemeente. Enfin, maar wat denk je, Jo? De mat zelfs nog, we zijn wat voorbarig, hè? Maar als Jo nog vastzitten wie van het extern onderzoek, wat zoen Jo nog zeggen? Van, kan hij oorblijven of net? Van der Zwan? Nee, maar daar moet ik eerst dat onderzoek van doen. Dat zoek ik een flatermaatje. Dat ik nou wel zeggen zo van hij kan wel of hij kan net blijven. Dat zoek ik wat de quattro de bocht wezen. Maar eerst het extern onderzoek met absoluut. Faber Tiegertank voor je komst naar de studio. Het is goed. Op een kop een ierverlien dat Jasper S. van Oud-Woord arresteerd werd voor de moord op Marianne Vaatstra. En daarmee werd een van de meest besprutste misdiedszaken oplost.
Op een unieke wijze, want de waard voor het eerst op grote schaal DNA aannam. Duizenden malen die een vrijwillig mooi onder het onderzoek. En mijn teamleider Cor Rijenga van de politie zorgen we waarom, hoe het er achter de schermen ontdekt je. 18 november 2012. Het is 19 let als een speciaal team van de politie boer Jasper S. op zijn eigen plaats aanhoudt. Hij wordt verdacht van verkrachting en moord van de 16-jarige Marianne Vaatstra op 1 mei 1999 in een weiland bij Veenklooster. Een dag later zit de vrouw op een kop als het nijs naar boeten komt. En Adwout is verbusteren dat de moordenaar van Marianne Vaatstra uit haar vermidden komt. En 3 keer later kreeg ik een beltje dat mijn borma weer. En daar kreeg ik wel even een piekenvel moment. Dat weer echt even schrikken. Dat ik nooit verwacht. Nooit. Begin dat hier in de wet veroren en is het mogelijk om een grootschalig DNA-onderzoek te doen. Technieken weer verbeteren, dus het is nou ook mogelijk om via familie de dier op te sporen. Met andere woorden, ik droeg het genetisch materiaal van een broer, onkel of neef kan de dier in beeld gebracht worden. En dan komt het telefoontje van het NFI. Een 100% DNA-match. Ik was op een vergadering in Drachten. En toen hier ik 20 oproepen mist. Dus ik denk, er is kennelijk wat aan de hand. Dus ik ga even bellen met Jelle Jelsma. En die zei ze mij bij hem. Hij had ertussen staan. Nou, toen snapte ik al even wat hij bedoelde. Hij had ertussen staan. Hij had in de rij staan. Dus toen vertelde hij mij van ja, hij had mij die in. Dus toen hebben we jongens beraad gehad. En dus de strategie uitstipelen hoe we het verder aanrennen zullen. Het is dan waar die te jong. Het zal nog 4 dagen doorje voordat Jasper S. aanhouden wordt. Dus hoe gebeuren kennen dat hij zichzelf wat onderdoet, dat er zijn familie wat onderdoet, dat er iets wat onderdoet. Dus wij moeten dat heel zorgvuldig voorbereiden hoe je de aanhouding doet. En dat het in die dagen hebben we ermee bezig geweest. Wat je door is van je proberen op basis van Iepen Bron, zodat wij dat nemen, heel snel inzicht te krijgen van wie is dat in. Als ik die namen intyp, of de types mijn naam in op Google of op Facebook, dan krijg je al wat gegevens. Wat voor soort verdachte kwam je zien? We kwamen hem zelf net zien, wel zien bijen. Ja, het leek ogenschijnlijk een heel gewoon gezin. Van dat moment af zit Jasper S. constant onder controle, zonder dat er het zelfs wit. En had de momenten best dat je dacht, we moeten hem jeder aanhouden? Ja, die hadden we wel best, ja. Kun je vertellen wat voor momenten? Ja, nou soms, je kan natuurlijk afvregen wat je zelf wikkels is. Ik krijg van, master 4 dagen voor wat je. En natuurlijk is het dan wel, binnen meestal één nood aan. Nou, wij het zorgvuldig voorbereid. We hebben nog een aantal dingen nodig voordat we aanhouden. En toen het Savier wie op die snijtjoen, ja, toen wie het juiste moment er. Toen wie er op dat moment voor u goed te traceren. Hij ging van de squarren naar het huis en daar hebben we aanhouden. Er worden verlachtingsjoen houden in Adwout en op de Westerijn. Justitie en politie spelen iepen kaart en willen zo volle mogelijk informatie dealen. Achter de schermen worden maatregels naam, want met alle scenario's we rekken houden. Stel je voor die boerderij hier wel in brand steken kan, of de boerderij dat men de meesten lastig vallen zoeken. Dat soort scenario's, daar hebben we op inspelen en daar hebben we maatregelen voor getroffen om dat te voorkomen. Daar heeft de burgemeester verantwoordelijkheid in, daar heeft de politie verantwoordelijkheid in, justitie. En die hebben norm en wij verzwaringen dat in ieder geval net gebeurd is. En daar wil ik geen aanleiding aan, want er is geen enkele dreiging geweest. Jasper S. zit op dit stuit zijn vezenisstraf van 18 jaar cel uit. En Cor Rijenga wordt zowat alle dagen nog ongesprutsen op een zaak Vaatstra. Wat mij het beste bijblijft is dat we op de Iepenbron en we sociale media zorgen wat voor soort gezin het is. Leuke band. We wisten dat die band studeren. Dat, maar ik het verhaal op het moment dat de bekentenis kwam, dat hij bekende hoe hij het feit pleegde hier en ja, hoe moeilijk Marianne de laatste minuten nog hebben. Dat had mij wel rakken. Zo te begin van de crisis is het al Lietse zelfstandigen flink tanaam. Dit jaar ben er in Friesland al meer dan 4.000 mensen van haar zelfs begonnen. En ze had net makkelijk. ZZP'ers gaan er in deze tijd qua koopkracht het meest van alle werkenden op achteruit. Maar liefst 3%. Freelance verslagjouwer Berber Hania is een van die nieuwe ondernemers. En ze zocht naar creatieve oplossingen om het bij de start van een eigen bedrijf wat zuiniger rond te doen. In juni schreef ik me in bij de Kamer van Keephandel. Als ik dwaande ben met het opstarten van mijn eigen bedrijf, bleven de rekkens haar opstapelen.
Hoe los ik de financiële crisis op mijn eigen bankrekening op? Wat nou op de wasmachine steken is en de beurs leeg? Een oplossing is ruilhandel. Let's Leeuwarden is een club die deze wijze van handelen wat makkelijker maakt. Ik meld me aan bij Kootje. Hoi. LETS staat voor Local Exchange and Trading System. Het is een lokale economie. Er zijn altijd initiatieven om naast het grote geldsysteem plaatselijke economieën op te zetten, waardoor je niet zo afhankelijk bent van die grote economie. Als jij de verslaggever bent, zou je kunnen zeggen, nou, als er een feest is, wil ik wel eens foto's maken. Of je zegt van, nou, ik mag graag stukjes schrijven. Ik wil wel eens we hebben net een feest gehad. Nou, als we jou daar uitgenodigd hadden om dat te verslaan. Ja. Daar krijgen we punten voor en dan kan iemand mijn wasmachine voor repareren. Ja, daar krijg jij dan die tuinen voor, die munteenheid die we hebben. En jij kunt jouw tuinen weer uitgeven aan iets wat je nodig hebt. Bijvoorbeeld iemand die jouw wasmachine maakt. Nou ja, heeft u nog een klus voor mij? Ja, ik zie hier een mail van Greta Hielkema uit Menaldum. Zij wil haar keuken opknappen, dus je zou je daar aan kunnen melden. Kan ik nu heen? Daar kan je nu heen. Ja, dat is een... Oh. leuk. Nee! Wat krijgen we nou? Die! Oh! Niet de muren! Niet de muren? Nee! Oh. Wist ik helemaal niet. Ja, oh god, oh god. In ieder geval wel een kleur hebben, want het is dat triest boeten. Dus dan fleur ik mezelf een beetje op deze manier. Ik ben toch ook wel heel wat de mensen die wat idealistische ideeën hebben. Om de wereld wat mooier te maken in mijn zin. Om alternatieven te zoeken, hoe het oors kan. En dat het de wereld net alleen maar om jou draait. Maar mij persoonlijk is dat eigenlijk wel het voornaamste. Net dat ik nou een soort jild heb en dat ik niet. Maar is het dan ook een beetje een geitenwolle sokkenclub? Nee, vind ik net. Ik denk dat er van alles wat bij zit. En die geitenwollen sokken van vroeger, die bestaan volgens mij net meer. Die rennen alle weer die mooie pakjes in terug. Ja, dat weer bij je toch. Heb jij geitenwolle sokken, Chris? Nee, niet het. Nee. Ik denk dat er van alles wat tussen zit. De jongste is een jongetje en de oudste is 80. Leuk hè? Voor een oerke schildering bij Greta krijg ik 20 tuinen. En die 20 tuinen jou ik onder letslid met 2 jochterhond, die mijn wasmachine weer draaien liet. Reparatiekosten binnen dus €0. En morgen een reportage over het Broodfonds. En dat is een alternatief voor de dure arbeidsongeschiktheidsverzekering. Krijgt Boetenljouwert komt takom hier mogelijk de grootste koeëntuin van de wereld. En het gaat er net om een stal, makken van beton en ijzer, maar om een stal met een soort green en volle meer ruimte voor de kei. In totaal gaat het om 10.000 vierkante meter en er is ruimte voor 400 kei. On tafel initiatiefneemster van de koeëntuin Anke Edens en verste gast bij u on tafel biologisch groenteteler Aad Oosenbrug. Welkom allebei. Maar zullen we eerst voor de meesten thuis even zien litten van die koeëntuin, hoe dat er dan correct uitkomt te zien? Zo paradieselijk zocht het eruit op de animatie. Zo'n soorten van koeëntuin moet hier bij Ljouwert komen, vlakbij de vleenbasis. De vergunnings binnen haast roen en dan kan de koeëntuin stal krijgen. Op deze grote schaal zal het de eerste van de wereld worden, ja. Er staat een kleine proefstal in de Achterhoek, daar beginnen ze in deze dagen mee. Anke had een maatskip met haar heite mem. Ze woe wel boer worden, maar dan moet de kei meer vrijheid krijgen. De stal van de 400 vrouwen wordt aan zijn volle grutter. Het is dus geen veredelde megastal. Nee, dat is... kijk, in dit geval hebben de koeien 5 vierkante meter per dier. Worden ze gedwongen te gaan liggen tussen ijzer en op koud beton. Op dat moment hebben ze gewoon 15 tot 20 vierkante meter. Kunnen ze vrij staan en gaan waar ze liggen.
Ja, weten de mensen even wat het nou correct is aan zo'n tuin. Maar Anke, er zijn zelfs wel meer borkerijen, hè, maar een heel soort kei. Maar om het op deze wijze te doen, dat is echt een primeur in Nederland. Hoe kwam je eigenlijk op dat idee? Nou, ongeveer 5-6 jaar geleden ben ik met mijn vader in een werkgroep terechtgekomen. Van nou, ja, kunnen we iets nieuws verzinnen of kunnen we de lichtboxenstal misschien mooier maken? En uit dat initiatief is de koeientuin gekomen. Maar waarom woon je hem dat? Nou, ik wou graag een soort stal of iets zonder beton, zonder ijzerwerk, waar ze vrij in kon lopen en gaan. Maar waarom? Omdat je eigenlijk gedacht vanuit de koe. Kijk, een koe heeft bepaalde eisen en als je vanuit die kant gaat kijken, dan past de lichtbox daar in mijn ogen niet helemaal bij en een vrijloopstal wel. Ja, dat denkt vanuit de wijze van de ko. Hè? Ik denk dan van hoe het een consument denkt. En wordt de molker direct lekker ervan? Dat durf ik niet te zeggen, maar misschien wel. Dat gaan we dan ondervinden. Ja, want Aad, voor een man die het biologisch heeg op het listje staan heeft, dit is natuurlijk hoe het mat. Ja, de reden dat ik erop reageer, weer eerst wel een beetje oor, want ik verbaasde me er ook. Hey, wij wat nice is hoor. Want dan zeg je het op televisie. Ik zeg het op televisie. Ik denk, nou ja, eerst weer de Friese stal, Hollandse stal, Grutte stal, Lietse stal, jacht erin, muziek erin. Ik denk, nou, daar gaan we wij wat nice is wel. En, dus dan is het wat sceptisch? Ja, dat ben ik altijd eerst even. Hè. En ik dacht, nou, een keer hoe nice. Ja, het is op zich helemaal net niet zo raar. Alleen, ik ben een man, ik zit weer door het landschap in. Hè. En dit begint. Dit is nou het begin. Meesten denken er nee. Hè. De kei in een natuurlijke omgeving, dat is heel normaal, vind ik. Maar nou het landschap nog. Hè. Want dit is dus, zo had het vroeger gewoon ik ook gang. De kei die ran in de boswalen. En die hier een heel gevarieerd menu met gas en ze knabbelen dus wat aan de wal en daar halen ze hun rijkelijke voer naar uit qua kroeren. En dus dit is op zich een heel mooi begin om eens eventjes mee, denk er eens even naar, hoe doen we dit en hoe doen we dit verder? Met het landschap dan ik nog achteraan. Ja, want het wordt natuurlijk wel een megastal, toch? Wat is mega? Het 10.000 vierkante is redelijk mega. Kleine kas kun je ook zeggen. Maar de vierkante meters komen natuurlijk weg uit het feit dat we ze veel meer vierkante meter per koe geven. Dus dat ze veel meer ruimte hebben dan in onze huidige lichtboxenstaal. En er komen 450 koeien in. Dus ja, daar kunnen we mooi van leven op dat moment. Ja, want dat brengt economisch, want dat maak je zelfs ook niet zien. Het brengt ook meer yield op. Daar ga ik wel vanuit, want ze zullen meer liters geven. Nou, en dat is toch ons brood op de plank. Ja, want ze jouwen meer liters molken? Ik ga ervan uit dat ten opzichte van onze huidige lichtboxenstaal, dat ze meer liters melk gaan geven op dat moment. Gewoon omdat ze zich blijer voelen. Ja, het is een luxe leven is het eigenlijk voor misschien, ja. En waarom kan de kei net gewoon boeten in het loon? Omdat wij eigenlijk zware kleigrond hebben. Nou, met weer zoals nu, dat gaat niet. Het wordt één grote zwarte modderpoel. Dan zakken ze gewoon tot de buik erin weg. En bij deze stal of deze koeientuin halen we eigenlijk gewoon buiten naar binnen. Ja. Dus dan zijn ze eigenlijk altijd buiten. Ja, als de kei nou naar buiten gaan en dan krijg je blaasontsteking. Dat is dus allemaal kinderen, nou, dat durf ik niet te zeggen, maar nee, dat zal meevallen. Maar ze worden niet heel. Dat zou jij ook niet worden als je tot je knieën door de modder moet lopen om ergens te komen. Ja, gelukkig net. Maar het romantische beeld, Aad, waar Sto ook een beetje veregen is, daar hebben we even een liedfilmpje van. We zijn hier in de achtercompagnie bij Maatschap Hartmans, Brandsma Stoffelsma. Biologisch dynamisch veehouderijbedrijf en cheesemakerij. We melken ongeveer 40 kei, rond 40 kei. En de helft daarvan van de melk wordt versiezen. De famkes willen nog wel even het loon in. Ik heb ze dus nu op het heden nachts wel binnen. Maar verder de hele simmer terug, zolang het eventjes kan om de groen dat het net te wierd is, dan ben ze nachts en dags weer ze boeten. Als je vraagt rendement, ja, je moet eigenlijk zeggen, is het rendement van de ierde, daar gaat het om. Het belangrijkste punt is dat wij dus
Wij lezen de nadruk dus net op kwantiteit, maar het gaat dus om de kwaliteit. Net altijd het maximale. Je moet op zoek naar een evenwicht. En dat is maar de melkproductie ook. Ze moet net het allermeeste hoeven te jan. En dan krijg je een zo'n product. Een zoene boeien met het groenlippen met actief blauwen. En dan krijg je dus ook dat het iets van de kei zoen is. En dan krijg je zoene beesten. En zoene producten van de mensen. En daar hebben we het van, daar hebben we van leven. Dus dat is belangrijk. Ja, het filmpje hier wat een heeg boer zoekt vrouw gehalte. Maar ja, dit is al heel leuk en aardig vanzelfs, deze man, hoe hij het doet. Alleen we krijgen heel iets meer mensen erbij. Hè? De wereldpopulatie wordt heel iets maar meer. En dan kun je op deze wijze toch net elke niet voeden. Ja, dus, daar kunnen we wel net een discussieprogramma hebben van Jan, maar daar kunnen we een week lang op praten. Maar ik ben het met Jan eens. Het gaat om de kwaliteit en wie kennen wel wat minder. Maar goed, dat is mijn eigen punt, jongen. Ik vind dit mooi zo. Maar grutskalig is toch net altijd per definitie minder als liedskalig? Ja, daar kan je het verschillend op denken. Maar daar wil ik het nog net over. Maar ik vind ook het landschap, wie onze eerde, het landschap, dat krijgt steeds meer op het donder, weet je wel. Want die mooie parkstad, ik vind het een mooi initiatief, ja. Het is goed voor de kei. Maar uw landschap, het ziet er volle mooier dan die grote betonkolassen, want er staat bij ons nog in de buurt. Ik dacht dat boven de naaie vliegtuigen mee zijn gaan. Ja, het is geen gezicht. Neem je net kwijt, maar uw landschap wordt takelt steeds verder af. En dat vind ik jammer, want het ben wel grootschalige stalen, maar de grijden wordt net meer beroept. Daar staan je kroerig land, de liepen met voort. En bij Jan, daar haast dat nog wel. Dat zit er gewoon nog vast. En dat breekt wel langzaam steeds weer af. Met al die naaie initiatieven, het gaat toch steeds achteruit. En dat zie je bij ons. Als dan een groot community park aanlijst in een industriegebied, terwijl we een heel community park halen, dat leidt er al, maar wie verwaarloost het gewoon. En dat kan ik net dat is Grusk op het Friese landschap. We hebben een prachtig mooi landschap, maar het gaat steeds stapje voor stapje achteruit. Ik wil nog even naar Dijta, want wanneer begin je? Gisteren? Gisteren? Nee hoor. Nou, we zitten nu druk bezig tegen de vergunningsprocedure aan. Dus ja, die zal dan ingediend moeten worden. En daar zullen we moeten wachten. En dan moet de bank ook nog even helpen. Ja, want je bent nou dan de eerste, hè, maar zijn grote coötuur. Maar hoe het zien hier? Is het dan, komt het dan oereltje in? Als mensen erin geloven en ze kunnen erin werken, dan zou ik dat graag willen. Maar ik zeg niet dat dit de oplossing is. Maar dit is wel een waar ik me fijn in ga voelen, denk ik. En Dolly Oosterin? Ik geloof erin, ja. Oké, allebei de tiegertank voor je komst naar de studio. En Safir Bient. Nou, dadelijk keer je weer naar het Frieskenijs in Joert. Voor nou nog een hele gezellige jongen. Dag.